Van harte welkom bij de 32e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie, Beleef Kerkrade Televisie. En we zitten terug op het gemeentehuis in Kerkrade. En nu speciaal eigenlijk voor de nieuwe raadzaal. Zo wie er al had kunnen lezen waarschijnlijk, had kunnen zien op de socials, hand voor een nieuwe en verbouwde raadzaal in Kerkrade. En daar hebben we nu kijken, hand voor ons 32e uitzending en wij kunnen alle langs. Dat is de Bert Schiefeler. Hij kan ons vertellen over de Belentuin Rolduc, voor Joost Meijs en Mark Hermans. En voor 11 jaar Ammerderneven nog een keer het afscheidsconcert van Ammerderneven hij op de maat in Kerkrade. Voor kinderen André Sogeler en Kevin Knols van de Schutserij Sint-Sebastianus op een Spekkerse. Voor Han Vigas natuurlijk wie er keer. Nu Finn van Rijen en Sander Baartmans die ons komen vertellen over Urban. En voor kinderen strak onder een kleine rondleiding of best is dat interview met de Wiel Daniels Heerwoord, projectleider van de nieuwe raadzaal. Dat werd de 32e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Ik wens u veel kijkplezier. We hebben het gaan over ons moederspraak. En dat is een wichtig onderwerp in Kerkrade. En dat hoort bij de cultuur, bij ons leven, om het zo maar te zeggen. En wie brengen we dat nu de kleinkinder bij? En dat gebeurt natuurlijk niet alleen heem in de familie, dat gebeurt op school en met andere initiatieven. En daarvoor zitten hij aan dus deze namiddag de Huub Freuls en de Loek van de Weijer. De Loek is van het dialectverein, de Huber. De Loek is van de werkgroep dialect. Ja. We zijn allebei in de werkgroep dialect van de gemeente Kerkrade. Ja, oké. En de Huub is er nog eens bij. In de dialectverein. Voorzitter nog een beetje plaats te zijn. En u verzorgt enig dialectlessen, platlessen, Kerkrads platlessen op de basisscholen. Ja. Wat zal eens? Ja, dat is een project. Dat is ontstaan in 2019. Dat is iets aangevangen met 3 scholen in Kerkrade. En dan waren we met ons drieën. Dat was de Loek, de John van den Berg, Sierleer moet ik zeggen. Dat is helaas niet meer door. Ja, leider. En dan zijn we aangevangen bij die 3 scholen. En ja, daar zie ze zelf wel van, ja, wenn ze het wel eens uitbreiden, kunnen ze niet meer met 3 man door. Het jaar daarna waren al 5 of 6 scholen. En toen hebben we een zunzer gezocht, vrijwilligers in het Hollands al gezegd, die hier mee wilden doen. Ondertussen hebben we al 12 verdrukt en zitten we nu al op alle basisscholen in Kerkrade om plaatles te geven. Ja. Ja. Met een heel Jans leer aan vrijwilligers. Voor zo'n dag gaan ze hetzelfde, 12. Ja. En voor 2 zijn nog vrijwilligers. Ja. 14 maanden. En daarmee jullie voor de zorg de lessen niet alleen geven, maar ook ze samenstellen. We gaan ieder schooljaar dat jullie evalueren met de leerkrachten, met de omzonzeren. Ja. Ja. Want het is te samenwerken met de docenten of de leerkrachten van de basisscholen. Ja, zeker. En met de lui die het Kerkrads plat als specialiteit hebben. Ja, dat zijn dan de omzonzeren. Ja, ja. En wie hunt die lessen dan? Wie weet dat dan voor zich? Ja, we zijn aangevangen met 3 lessen. En de eerste les die heette over ben ik, wie stel ik me vuren, de monden, de dag van de weg, zelf is de honger en zo. Ja. En daar een klein gesprek gehouden ongeveer de kinderen, dat wat deze in vrijheid ziet, daar we bij die komen spelen. De tweede les heette over deren en hoesderen, dat over de kinderen een zegening metbrengen van de hoesdeer of zo. Weet je, die knuffels bij zich. Ja. Dan worden bij die willen zelfs de slang meenemen, die ze heen houden, maar dat gaan we even boesje lossen. Dat wordt de tweede les. En de derde les, omdat we allemaal aanvangs januari bis voor de vastelovend, die jongen over vastelovend. Ja. En over een boeg uit Maastricht, dat had er Loek even vertaald, dat is het in het Maastricht vastelovend, vriendjes. En wie houdt het vertaald? Vastelovendskinger. Vastelovendskinger. Ja.
En dat bocht je broeder in de les en dat kan jullie ook zich aanschaffen. Ja, dat is te krijgen in het boek. In het bochtjeschef. Ja, Ja, verandert nu. Overal wordt voor die les aan het geven. En voor die, dus dankzij de gemeente, die hand had je gesponsord natuurlijk. En voor die doorgelost. ja. Dus op de door had door de Jansen alle scholen aan zo'n beurzen. Ja. Kunnen ze daar ook tussendoor gebruiken. Een vuur niet meer Niet vast door of een toren. ja. Want voor hand dus nu ook, en dat is nu vanaf deze jaar, aan voor de lessen uitgebreid. En ook de scholen kunnen wählen wat voor thema's ze pakken. In het begin worden ze alleen maar vastelovend. Ja, dat is januari, een beetje februari nog. Maar nu kunnen ze ook wählen voor werken naar Weihnachten, Weihnachten, ja. Oosteren Of het vreugdjaar, vakantie. of de zomer, of zo'n Vakantie. vakantie. Ja. Ja. En dan kunnen ze natuurlijk ook leerkrachten tegen die je plaat moeten. Dat is natuurlijk ook. Ja. Die komen... Maar dat zijn vaak ook al wat jong lui die enige het plat niet zo richtig meer. Ja, maar ze vinden het wel knijhand. interessant hoor. Ja. Kijk, daar kan het er ook van Snuemans, van Schaasberg of van Heerlen. En ja, die hoorden dat er morgen qua. Die moeten alleen voor de orde en de tijd terug. En voor de rest. En de reinheid en de Met regen. met de koeling. Maar er zijn er ook die vinden het interessant. En Ja. die werken ook met. Ze gaan zo alle vrouwen vroeger over zo borden met zo'n dingen zo voor Ja, te zeggen. Loek, dat Maar besteedt dat niet. is nu een smartbord. Ja, En dan natuurlijk. kan ze alles op Hey, nou, laten even, dan hoeft zien. je er niet te komen. Ja. Ja, dat kan Nee, wel maar weg. die werken daarmee toe. Die bereiden zich daarvoor. Ja, ik snap het. En die junta ook dingen ze Ja. afbeelden. En die kinderen dan, wie vingen ze het? Zijn ze enthousiast of vingen ze het maar flauwekul? Nee, we hebben mevrouw, we hebben de laatste les aan het jaar, hadden ik bevallen, ja, wel, dat weer een jaar. Ja. Dat is natuurlijk afhankelijk van de school. Voor zeker wel voor, toen nu maar groep 5, een zwierjaar naar groep 6. Ja. Want dit jaar hebben we voor het eerst, de kinderen wisten niet eens richtig wie kerk eruit ziet. Wie de vierdele heeft, de vierdele. waar ze zelf van wonen. Ja, dus daar hebben we nu een les kerkradenkunde erbij gedaan. leuk. En dan, iedere vierde wordt verzuimd, weet ze wat Ja. ze woont. Ja, ik woon op een hout, of ik woon op een Seveme, of ik woon op een hei. Wat weet ze van hei? Dus daar hebben we dia's en dan lopen ze, oh ja, dat ben je, dat is zo'n Steeberg, ja, dat ben je, die trappen erop gelopen en dat is Pinkpop. En van Seveme, die kennen dat en dat, Joodvingen. En op een hout, of hij er joep op de maatje, dat erop. Ja. Dus een soortje... Ja, en dat is ook leuk vinden, is natuurlijk één, maar twee, wie is het dan met plat? Want ik denk toch dat een goed deel je plat mee moet. Of zit ik daar verkeerd? Dat valt tegen je. Ja, dat valt tegen. Want daar hangt ook tegen 5 maanden misschien die naar plaat heen moeten worden. Elder op plaat met de kinderen kallen. Weet je, Lucas kan ze nog bij de opa en oma plaat leren. Nou, ja. Maar we pretenderen ook niet dat die kinderen zuiver plaatje kallen en ja niet schrijven. Maar willen ze alleen jetra lassen snoeven. Ja, dat snap ik. Dat snap En ik. ook die allochtonen, die verdunnen het weg. Die huren dat op de spierplei, plaat kallen. En dan kunnen de mensen niet zo vreemd over. Want zie je dat in de les. Ja. En we proberen dus... Maar die had ja niet heen, zeg maar, de achtergrond van Kerkgoedserplaat. Zo we doen de 3 of 4 taal hier. Ja. Dat is best ingewikkeld. Ja. En we proberen de kinderen zoveel wie mogelijk zelf te laten doen. Ja. En dat kunt ook door de inbreng van verschillende Amazonser die zelf leerkracht zijn weer. Ja. En dat Zeker. is prima. Die kunt nu lessen ontwikkelen. Dus waar de kinderen zelf bezig zijn met doorgespeel, bijvoorbeeld Ja, met natuurlijk. dubbelsteng. Het moet natuurlijk op een speelse manier Juist. moet het bij zich komen. Je hebt meer interactie met de Ja. kinderen. Is dat Ja. ook. Dat is toch interessanter. Dat lijkt maar loester naar ons. We Ja. kennen wel door stundenlang Nee, dat plaat is ze zelf. vlot En de kinderen zelf wel bezig zijn met dat plaat. Je bent er mee bezig, is bouwvaardig. Ja. En dat zijn zanglessen die kunnen voor je geven. Daar kunt je ook een subsidie voor. En dat is weer een sprong weer. Jod en nützlich en Dus zijn werk. voor, Met z'n heren van de werkgroep Dialect van de gemeente Kerkhof. Ja, En
ik wens je veel succes. Het is echt hartstikke leuk om dat met die kinderen te doen. Ja. En dan moet er een beetje opboksen, denk ik, tegen künstliche Intelligenz. Hoor, want daar kan Salazar schreef mich in je dik in het kerkhuis. Ja. En dan kunt dat toch al... Dat kunnen we Ik wist niet of er al of dat al al geprobeerd. Dat kunt al je troes. Ja. En ook al je kerkhuis. Maar met u... Want de kinderen joden, het zou kunnen of 20 jaar of wat Ja, kerkhuis. je hoort het horen. Zolang we nog kunnen doen. Zeker moeten dat niet lossen. Het beste is wenn je het nachwuchs erbij krijgt. Ja. Je het jongje mus. Dus ook gewoon een oproep, hey, Ja. wenn ze jong zijn en de vult zit voor het plat en dat over te brengen aan anderen, Ja, meld ik genau. bij u gaan. Ja. Veel succes. Schön. Ja, danke. Merci. Danke. Bert Schiefeler zit bij wie gaan er dus. In het bekende kerkhuis, daar kan men ruhig zeggen, zeker hoe het onderwijs jaren en jarenlang, in de Ursula Schule, hoef ik maar te zeggen, maar ook zelf kunstner, beeldhouwer en nog een aantal andere dingen meer. Maar hij zit over de beeldentuin. Ik wist niet of we daar een richtig kerkhuis plat woord voor hand, maar dat is allemaal beelden, ja, dat zie je of zo je het. Maar voor het handen voor de beeldentuin. Op de Goese Koer, op Rolduk. En waar, nou ja, binnenkort Jedderingen. Kijk, komen kijken, Jedderingen van harte welkom is. Dan Zo werd is officieel geopend, had van toen nog over. Bert, welkom. Dankjewel, Ver. Wat is de beeldentuin? Wenn het nog geen weet, wat zou ze dan vertellen? Nou, de beeldentuin Rolduk moet zich voorstellen dat dat idee is eigenlijk ontstaan in 2019. In 2019 is de koer, de vroegere speelplei van het internaat, is veranderd in een kloostertuin. Een ganse investering geweest. Toen is ook de wijngaard gemaakt, waar de winzer nu zijn. Ja. En de tuin is prachtig, maar de toenmalige directeur, de Harry van Beers, die vroeg het, ja, ik hou er toch hier beelden staan. Dat je het te zien is in de tuin. Dat is natuurlijk jouw vraag. En vlotter je zaad wie je door. En ja, der Lei Horbach, beeldenkunstenaar, ja, woont daar nu in Landgraaf. Ja, want u zijn eigenlijk beide de initiatiefnemers zo'n Precies. beetje. Ja, ja. Ik ben naar de Lei Horbach gegaan. Ik ben niet ziet bezig om het beeldhouden eigen te maken. En toen ben ik naar Lei Horbach gegaan. Ik zei, Lei, wat dunkste. En ja, er waren eigenlijk zoveel bezwaren. Dat houdt zoveel vussen net. Dat er in eerste instantie zat van, ik wil eens aan beginnen. Dus dat bleef even lekker, maar 40 dagen spelen bij het alleen. Dat is uniek, dat is uniek, die locatie. Houding natra voor je slaap. Houding natra voor je sloven. En zodoende zijn we toen aan mij gehangen om dat op te pikken. En ja, in het begin loopt dat natuurlijk aan stroef. Want dan moet je met Jan en Alleman overleggen. Zeker wie voor onder de coronatijd rekroren. Ja. Daarna kregen te maken met meer directies op product. Met het hotel wordt een zelfstandige directie. En verhouden directie van het bisschoppelijk centrum. Ja, begin maar te overleggen. Nou, de oplossing zo is het volgende. En dat is een Jans voor met. Ja. Het idee was, verrichte Stichting Beeldentuin Rolduk op. Dan kunnen we zelfstandig werken en we maken met Rolduk een gebruikersovereenkomst van een gedeelte van de koer. En over een zelfstandige stichting, de koer verloos. Dat is goed bedacht. En bemoeien ze zich ook niet met de inhoud? Nou, in die gebruikersovereenkomst kan zich voorstellen, daar staan er alliantie artikelen. De kunst die je plaatsvindt moet wel passen in het cultureel erfgoed Rolduk. Ja. Maar dat is een wijd begrip. Je kent alle kanten op. Wanneer ik naar de kerkelijke kunst zou kijken, is veel mogelijk. Maar het had natuurlijk zijn beperking. Ja. Ja. Maar voor het grootste gedeelte hebben we echt de vrije hand. Ja.
dat is schön. En nu stond er alle zietjes, stond al je beelden door, dus dan kan ze al een klein beetje rondwandelen. Dat werd er allemaal meer streeft ook nog. 24 beelden. Nou, uiteindelijk 24 beelden. En is dat dan zijn die permanent dan of je dat ook wisselen? Nou, het idee is dat we een wisselcollectie maken. Ja. Dus dan kan ze een beeldentuin creëren en dus is, ja, er staan 24 beelden klaar af. Maar de bedoeling is om een wisselcollectie te creëren. Dus een kunstenaar steekt er 1 of 2 jaar maximaal. Ja. En dan werden de beelden gewisseld. En omdat we nu langzaam ingegroeid zijn. Dus elk nadeel had ze 4 delen natuurlijk. Door dat we langzaam aan kunnen starten, dan we langzaam ingegroeid. Kunnen we strak ook rustig wisselen. We hebben nu 21 beelden staan. En er zijn dus 3 plaatjes over. Dus we kunnen binnenkort weer al 3 nieuwe beelden waarom losgekomen. En zo blijft dat roleren. En wie kunnen ze dan in de bilderjaard? In de bilderjaard. Ja. Nou, het is van 2 kanten toegankelijk. Hè. We mikken natuurlijk ook op de hotelgasten, de bezoekers van de product, die op product verblijven. Die kennen natuurlijk binnendeurig via de kruisgang via het bordes eraf. Bis je willen spaceren met de honk, je mulig en kunst langs de beeldentuin, dat is het direct herkenbaar. Want de hand wist het te leggen op een smeedijzeren poort die ooit een productje staan had. Waar wisten we niet, maar dat moet nog eens het zien je van Pierre Kuipers, een grote architect. Ja. Een prachtige antieke poort. En we hadden een kunstmiddag, een gespecialiseerd bedrijf, die door die poort weer een omramingen had gemaakt. Dus als ze er één gaat vanaf het sportveld naar de koer, dan kun je nu een grootse poort, beeldentuin Rolduc, waar we eng helft vast kunnen storen, zodat ze niet zomaar met een auto door op kan varen. En eng blijft open als welkom aan alle gasten. Ja. Nou, schön. En dan had ze het over de fysieke toegang, hoor. En wie kunnen ze nu inderdaad te storen als beeldhouwer? Wie deed ze dat? Ja, dat is een groot probleem. Eigenlijk niet. Het is namelijk zo, daar hebben we lang over gediscussieerd. De kent natuurlijk zeggen, ik wil in de beeldentuin zo snel mogelijk volgaan en jongen, los maar aanrukken. Nou, wat hebben we door als stichting? En ik vind dat het zelf een hele goede zet. Verhandeling onafhankelijke kunstcommissie. Ja. En die onafhankelijke kunstcommissie, dat is er Wim Steins, een bekende. Er Wil Terpstra en de Leo Horbach, dat zijn toch de lui. Die dus officieel... Ja, die zijn los van dat stichtingsbestuur. Die zijn eigenlijk, dat trainen die even erboezen. Ja. En die zijn onafhankelijk van het bestuur en die bepalen. En die werven ook kunstenaars. Die zoeken ook zelf samen. Ja, die zijn zelf onderweg. Het is wel op zoek naar, zeg maar, hedendaagse... hedendaagse kunst. Ja. Het kunt eigenlijk... ja, ik ben nog rondleider op product, dat weet ze. Daar ontstond ook het idee van, wanneer ze product benadert, er stond een ganse boel kunstwerken. De kunst erin, daar staat al een kleine chang. De oude portier, daar staat de zaaier, daar staat die schoengroen van de Bert Krijgen, enzovoort enzovoort. In de toeren stond schoenbeelden. En dat zijn allemaal beelden uit de tijd van Jos Tassen, de laatste directeur van Rolduc. En dus van het internaat. Ja. En die had in de verbouwing tussen 70 en 85 had hij gelden weten te genereren om ook kunst op product te zetten. Dus die kunst die door op product staat, had allemaal met product te maken. Het had allemaal een verhaal. En we vonden eigenlijk al jammer, al janslang, dat dat verhaal nooit aan de lui verteld wordt. Ja, dat is waar. De lui lopen door langs en denken, oh ja, schön. Maar jij weet, waarom staat er nu een zaaier? Wat moet een godsnaam een zaaier door? Ja. Of wat is die kroon? Ja. En dan staat er natuurlijk het prachtige bord bij van het Hertog Limburgpad. Maar over het algemeen weet Jenne, de Kuus en de Kraai op het Cadré. Een prachtig monument van Godfried Pieters. Dat weet je man. Ja, dus dan moet ze dan enig ontsluiten. Dat is enig. Precies. En daar slissen 4, juist. Ja. En dat is het idee. Dus de bestaande beelden uitleg geven, dat je hem voor strak toe met een soort rondleiding.
En met de nieuwe tuin de hedendaagse Limburgse of regionale kunstenaars een podium bieden in ja, zo'n prachtige omgeving. Nou, die zijn er niet zoveel. Ja. En dan gaan we voor de 21 april, Ja. dus over een week of 3, je het op. Ja, dan is de grote dag. Wat gebeurt dan? Nou, voor ons is het een grote dag. We zijn dan ondertussen 4 jaar bezig. Hè. De stichting is van 2020. Dus we gaan 4 jaar lopen boksen om ons idee te realiseren. Ja, en nu is het zo. En de 21e is het zoiets. En dat je hem voor dan doen. Voor je uiteraard een ontvangst maken voor de kunstenaars die er steunt. En voor de lui die ons financieel ondersteunt aan. Want dat moet ik even zeggen. Voor zo'n stichting. Ja. En ja, dan bekend ze wel beginnen, maar we houden 0,0 op de rekening. Dus voorhand moeten gaan werven om begunstigers te krijgen. Precies. Ja, gemeente Kerkrade had een startsubsidie gegeven. We houden het geluk dat IBA ook nog op de valreep. Dus we houden 2 startsubsidies voor met goed te starten. En daarna hebben we dus bedrijven moeten benaderen om ja jongens, wel er een beeld als het ware adopteren. Wel er is en je rol vervuld, straks. Ja, ja, en we hadden er prachtige namen voor bedacht. Ja, we zijn natuurlijk op de koer. In het internaat woont Franse kal. Ja. Dus we zijn op de Franse toer gegaan. Je kent patron de koer worden, je kent compagnon de koer worden en ook ami de koer. Dus en in al die niveaus kent ze. Op al die niveaus kent ze. Alles is welkom, alle hulp is welkom. En het geld werd dus gebruikt om kunstenaars te ondersteunen bij die ganse kosten die er komen. Want het is onvoorstelbaar wat transport kost. Ja, verzekering, daar valt al bijna heen over. Dus ja, we hadden toch weten te fixen dat we ondersteuning kunnen geven aan de lui. Want we zijn natuurlijk in het kunstwereldje niet bekend. Beeldentuiners, ik zag die kunstenaars. Nou, en? Nee, maar dat moet angst werden. Dat werd angst. Daar hoef je geen komen. Precies, zo moet het zien. En dat de 21 april zo'n Kerkrade en jij daarin door hen wel welkom om te komen kijken. Ja, dus voor de hand iets een ontvangst voor de kunstenaars en natuurlijk de lui die is ondersteund aan. Van hand burgemeester Petra Dassen en de burgemeester van Roor, door Benjamin van Davian, bereid je vongen om de openingshandeling te komen doen. Ja, dat werd je lintje natuurlijk. Figuurlijk. En van hand het thema kennen geven. Het thema van de opening is kunst beweegt. Had een dubbele betekenis natuurlijk. Kunst moet je het met zich doen. Al vindt het niks, is een ja, maar het moet je het met zich doen. En voor jullie dat element bewegen ook nog extra accentueren. Want dat is nog een kleine verrassing. Dat is nog een kleine verrassing. En de burgemeesters maken natuurlijk die schon nu poorts op. Ja. Dat is de officiële opening. Dat zal zo rond Fidel op 3 jaar versie. Nou ja, je het kijken. 21 april, nu op Philip 3 bij de Beeldentuin. Bert, bedankt voor het gesprek. Veel succes. Dankjewel. Zeker de 21, maar nog lange tijd erna met dit geweldig schön initiatief. Dank voor het gesprek. Hier je door ver. Zou de muziek iets achter kennen? Want het stuurt me. Vreselijke muziek. Kijk, zelfs de posters vallen wat eraf. Je verzint hij in het nieuwe gemeentehuis, in de nieuwe raadzaal. En waarom ze hem voor hij? Immer daarnever gaat afscheid nemen na 4 keer 11 jaar. Ja. En het afscheidsconcert heeft nog 1 keer. En waarom hebben we de wethouder bij ons, Mark? We zoeken namelijk een geschikte kandidaat om het afscheidsconcert te openen met een belangrijk woord. Misschien een kleine orde of zoiets. Maar in ieder geval, we hebben het genoeg en we hebben natuurlijk geen aanbiedingen gehad van een wethouder ons Heerlen. Maar daar hebben we van gezegd, ja, we moeten toch eerst de wethouder een keer gevraagd. We willen dich niet tegen het cerebeen trainen, maar we willen wel proberen om die te testen op de vragen van Immer de Never. 4 keer 11 jaar, dus dat moet lukken denk ik wel. En de kandidaat dus hele houden van de vragen, Jot. Dus dan kom je gewoon. Ja, oké. Weet je, de kan je kerkspel kalpen niet.
En het zere been is trouwens niet meer zeer. Nee, precies. Dat is heel goed. Goed, mag ik de eerste vraag? Eerste vraag, joh, let op, vraag 1. Herkent u deze nog? Wanneer is Ammerdoorn begonnen? A. 4045, B. 1975, C. 1981 of D. 2007? 71. 71. Steekt het erbij? 40, 45, 75, 81 of 2007? Dat is 75 van maken. 1981. 44 jaar, even moeten rekenen. Maar ja, dat is jammer, dat wordt eigenlijk de makkelijkste. De tweede vraag. Met welk nummer had Ammerdoorn voor de Slagerparade gewonnen? A. Door Treuteman. B. Ik ga naar de egg af. C. Op je sputje past het dekkeltje. Meerdere antwoorden zijn mogelijk. D. D. Heel goed, ja, heel goed joh. Dat houden van hele oog goed. Ja. Oké. Dan een ganse vraag, zeg maar internationale vraag. Wie Ducks had Ammerdoorn in de LVK-finale gestangen? Is dat A, 2 keer? Is dat B, 3 keer? Is dat C, 4 keer? Of is het D, 5 keer? Ik denk 5 keer. Ja, 2 vragen dan Jot. Houden van hele orgelfout. Dit is steeds al 2-0 vuur. Jo, we moeten opzissen. Wat is die favoriete zanger? Is dat Guido Frisse? Is dat Mark Hermans? Ben ik dat Joost Meijs? Of is dat Bart Storke? Ik denk dat ik dit helemaal van Joost Meijs op mijn favoriete zang. Heel goed, heel goed. Houden van hele toch? Dat een hele oude antwoorden inderdaad. Nou. Oké, op Spotify kan je ook alle nummers van Ammerdoorn beluisteren. Wat is toch het meest favoriete nummer? Is het Kop in de Wolken? Is dat B, Schweierman? Is dat C, Tante Annie? Of is het Doch Ek af? Wat denk ze? Ik ga voor Tante Annie. Heel goed. 300.000 keer al af. Ja, dat is een loven voor recht hier op binnen, joh. Jo, daar ligt een CD Oord op Neu. Dat is een hommage aan een Limburgse artiest. Wie is dat? Is dat Wil Kniepen? Is dat Jo Erens? Is dat Chef Diederen? Of is dat Nico Ploem? Nico Ploem. Ja, hartstikke goed. Dat is al vanaf jouw vraag. Ik denk dat we een nieuwe presentator kregen. Voorhanden aantal hoge onderscheidingen gehad als Ammerdoorn zijnde. Welke Hanver allemaal gehad? Oké, ja. A, de Zwarte Kater. B, de Zilveren Buut. C, de Joden Narrekap. Of D, alle antwoorden zijn juist. Die gaan voor alle antwoorden. Ja, goed. Ongelooflijk, wat simpel toch, Jot? Jo, nog een moeilijke. Op welke landelijke tv-zender is Ammerdoorn met het nummer Oude Leem en Weg hot geweest? Hot or not, maar voor hot. Wordt dat TMF? Wordt dat MTV? Wordt dat TV Oranje? Of wordt dat De Tros? Ja. Dat zal De Tros weer zien. Nee, wordt toch MTV. TMF. TMF, ja, dat wordt al echt geweldig. Oké, wat is het afscheidsconcert van Ammerdoorn van deze keer? Dat laatste, zeg maar, nog een keer. Is dat A in de Kuip? Is dat B in het Rode Stadion? Is dat op de Maat? Of is dat misschien op het Pancratiusplein Heerlen? Leuk dat niet aan, Jan Volmaat. Heel goed, 6 vragen. En dan kunt de 6 vragen al goed, of 7 volgens mij. Maar de bonusvraag, de laatste vraag voor dich. Wanneer, joh, zijn de afscheidsconcerten? A, die zijn al 4 keer geweest. B, tijdens het WMC. C, 4 en 5 oktober. D, op Chris Ovend. 4 en 5 oktober 2024, dit jaar. Ja. Heel goed. Ja, nou, ik denk, hast du je telt? Ja, ik denk dat de 9 vragen van het zingjood hou. De eigen van mij houden niet. Nee, een paar netjes. Maar ik denk inderdaad 8 vragen, Jot. Ja, Jo, dat had het fantastisch gedaan. Maar vooral natuurlijk dat ze alle vragen goed had. Wat toen niet wist, is dat ze nog een hulplijn mocht inschakelen. Wie is dat? Ja, wanneer ik moet vragen voor zijn helpen, een specialist in dit geval, zou ik toch collega Jo Paas willen vragen. Want hij weet dat bestemd. Okay. Nou, dan gaan we nu afschakelen naar Jo Paas. Ja, welkom terug. Door 3,5 stond waarde is hij inmiddels de hulplijn gearriveerd van wethouder Jo Slange. Jo Slange wordt toch, hè? Jo, ja. Is het voor één keer? Ja, dat is Kerkhoff. Ja. Jo Slange. En Jo de tweede hand voor. Wist u inderdaad de hulplijn? Dat is nu voor mij de hulplijn. Oké, dan beginnen we meteen met de vragen. Wat ik werk 2,5 stond waarde. Jo houdt 2 vragen fout. Ja. En die kent u nu goed beantwoorden, zodat we in ieder geval een 11 krijgen. Wanneer is Ammerdoorn voor begonnen? Is dat A, 4045? Is dat B, 1975? Is dat C, 1981? Is dat D, 2007? 75.
moeten we direct nog een wethouder erbij halen. Hij had van nog een hulplein. Dat is fout natuurlijk. 81. Voor mots 44 jaar ervan aftrekken. Ja. Mijn god, joh. Sorry. Ja, maar ik pas weer. Ja, oké, ja, luister. Dan hij een makkelijke vraag voor je. Verzund met allemaal daarna verzund voor op de landelijke tv weer. In Ganseweg, wat ze zien. In het programma Hot or Not. En dan kon ze bellen met het liedje Oude Leem. En massaal had Limburg toe gebeld. Want voor zo'n toe echt ontzettend hot. En voor welke genoeg is ze? Waarvoor hot op TMF? Waarvoor hot op MTV? TV Oranje of de Tros? Dat eerste, wat wordt dat eerste nog? Dat wordt TMF. TMF toch? Ja, dat is goed! Hey, dat is de enige keer dat je dat weet. Geweldig! Hey, ja, fantastisch. Ja, luister. Jongen, dat wordt toch niet voor niks? Kom op. Had bestemd aan de vuur gezegd. Ja. Maar goed. Maar wat best doe je mee? De laatste vraag. Dat is vraag 11. We kennen er eigenlijk. Wat betekent Ammerdernever voor de ouderen? Is dat A, nieuws? Is dat B, jeugdherinneringen? Is dat C, ergernis? Of is dat D, wat vindt ze er zelf van? Wat vind ik er zelf van? Ja. Wat vindt ze ervan dan? Ja, een goede voorbeeldsmiddel, hoor. Ammerdernever. Ja. Heel goed. Ja. Maar verhouden het wat het voor de ouderen betekent. Maar dan wordt toch. Oké, bejaardenseks, maar dank je wel. Geweldige hulp. Weet het maar lekker is. Geen vragen god van de 11. Weet je wel, van vroeger nog. We kijken te graag naar een stukje film over wat ze maar gaat met het jubileum, het afscheidsjubileum zou men kunnen zeggen, van nog een keer Ammerdernever, zo moet ik het zeggen, afscheidsweekend, afscheidsconcert. En daar zorgen dat de Jo Slange de quiz won met dank aan zijn collega-wethouder, de Jo Paas. En hij darf nu die concerten openen. De 4e en 5 oktober. En bij mij aan dus zit ze natuurlijk. Ik kan maar zeggen in het kerkhuis de Jerunderen van Ammerdernever. Joost Meijs en klopt ook niet Jans. Is egal. Maar daar kennen we van overhaan Mark Hermans. Dit overigens werd een gesprek waarvan ze nooit weet wie het afleuven. Dat is natuurlijk ook met Ammerdernever zo. Of dit werkelijk het laatste Schluss is. Jawel, dat wel. Absoluut. Maar dan weten ze nog niet wie het afleuven. Nee. Maar we weten niet wie het afleuven. Nee. Ik ga trouwens het idee dat we veilig zijn. Ja. Ik denk wel. Welkom. Oh, sorry. Dank je, Ver. Bij Belief, Kerkhoor, televisie, Joost Meijs, Mark Hermans. Wow. Nog één keer Ammerdernever. Ja. Nog één keer. Wie is dat? Wie vult dat nu? Ja, dat vult eigenlijk wel als verveerdig zijn, hoor. Alsof een grote bakstee van de shower afvalt, zeg maar. Al die jaren Wording las? Ja, die last van prestatie, dat druk ligt toch wel immer op de groep. Dat ze allemaal weer nieuwe nummeren maken, nog beter weer de anderen. Ja. En dan in 44 jaar is dat niet vol, zo te ver, eigenlijk, of niet? Nee, ik ga wel onzin. Ja. Als je dat zo ervaren, ja, ik vond dan had ze dat nooit gezegd. Ja, voor hem dat gesprek dan hou ik die kennis steun. Ja, dan wordt zo'n zieke hertog allemaal opgetrokken en doorzetten. Ja, allemaal ontspannen. Dat is voor mij was het maar heel veel plezier, hoor. Ja. Dat muziek maken, ik vond het allemaal heerlijk. Maar... Ja, ik eigenlijk ook wel. Als het dan zo wil ik die zuur kan, dan denk ik toch wel, dat is toch wel leuk, joh. Ja. Maar de doch je dat slechtste. En wanneer jong het enig op voor de eerste keer? En in 1981, de gründer waren Jo Jansen, Bert Meijers en Jo Handels in 81. 82 kwam Mark erbij en 83. Oh, zo jongens, ja. En in 83 kwam er natuurlijk een enorme sprong. Ja, 83 was sowieso de jongen. Dat hoor je, Wat stond het zoveel door Bruins van Jongen? Ja, Jode voor de Wassenaar. Ja, en dus 1 uur 2 uur niet erbij in 81? Nee. Dat waren daar Jo en daar Bert en daar... Jo Handels. Ja. En had dat toen ook al een beetje door die saaienparade? Toen in 81 al, of niet? Ja. Was dat het tekkeltje of het... Nee, dat was toen met de Treuteman. De Treuteman. Ja. Toen hebben we ook op cassette nog opgenomen. Dat klopt. Ja. Toen worden de nummers nog door een band gespeeld. Ja.
Die moeten dan indenen en dan moeten ze er in band Ja, dat is spelen. Jans eerlijk. Ja. Ja. Zo wie dat allemaal is. Ja. Ja. Ja, Dat is je blij wel. Wenn dat erover wel moeilijk kan het wel. Ja, dat kunt binnenkort Het is vrije een nieuwsgaring. boffelhoes. Of dat nog? Ja, zeker. Nou ja, maar dat werd echt, het kan er niet op. Ja, En, maar dan moet ik dan voorstellen dat zij kaltsoverleedjes van 40 jaar geleden hoor. ja, zeker. Het is En nog een meer. normale nog langer. Ja, die nog allemaal gezongen werden. Ja. Dat is het leuke. En het schöne is natuurlijk ook, ik wil natuurlijk niet zoveel aan het voetje hoor, maar zo dat hij zei, maar ook in de rest van de provincie hoor. Ja, dat kent ze dagen. Dat- Zo wie Schweerman, Tante Annie, dat pincode slager, dat zijn toch nummers die ze overal kennen. En dan hoeft ze maar de iets moesten te spelen en dan zal die met. En zo dan, ja, dat is ze enig in gezelschap van Nicola Ploem, hoor, de ook door de Italiaanse provincie bekend is, maar dan has het ook al een beetje, ja of niet? Ja, dat vind ik toch wel heel veel hier. De Nico, ja, in die tijd wordt er echt nog platen je maat, platen je drieënd. Ja, ik ga nog een kelder vol met cd's stoßen, daar werd niks meer gedreend. Dus tegenwoordig is alles Spotify. Ja. Maar Nico wordt natuurlijk een grootheid. Ja. Het is schön dat ze het met vergelijken. Ja. Maar dit is wel een keer waar we bijvoorbeeld in Venlo een keer op de Zietsingen moeten doen, waar erg stief, weet je, in Venlo. En dan moeten voor de aaien kan dan wordt gezegd, ja, en dan zijn hij allemaal neer voor ons kerk gaan en die kallen hetzelfde kultje als Nico Ploem kalt. Ja? Ja. Dus dat wordt, en die koten, ja, dus dat wordt een idee wat ze houden. Ja. Dat is wel bij Jokers met zo richtig zo'n Kerk wordt toen Kullen, Maastricht, Nico Ploem natuurlijk. Ja. Dat wordt toch wel een wegvoorbereider eigenlijk voor Limburgse vastelavond en het Kirchse dialecten in. Ja, zeker. Dus dat is wel echt een promotor geweest. Ja, je zit allemaal dit keer gaan blijven zingen hoor. Ja. Want ooit één nummer in het Hollandse maat. Oh ja. We gaan op wintersport met de carnaval. Ja, dat dat wordt voor de ex-prinsen, want die worden met de carnaval allemaal goed. Ja. En dat is ook al achterhaalde, hingerholde geschichte. Dat is tegenwoordig ja niet meer zo. Nee, nu doe het. Ja. Toen hoor dat. Toen op vakantie, jongen. Die klopt. Maar dat ben je niet meer zo van de week. Nee. Die vieren we op vastelavond. Of de ouderen komen we om terug en vieren op vastelavond. Ja, wat? Naar Johnny Hoes gestuurd, hoor, geloof ik, of zo. Ja, omdat voor dat ik de deur breken. Ja. Helaas. Al weg, beetje lukt. Ja, en nou ja, kijk, al die jaren dat ze dan in de vastelavondsbelangstelling had gestaan. Dan kunt op 24 oktober einde draaien, althans. Ja, gewoon een definitief einde. Definitief einde. Precies toch weer oud dat was het worden. Ja, Moet je het zien zitten? Van Onje van der Zijde de jaargang, dus zo ongeveer. Ja, en wat doen we dan? Want weet je, voor beginnen gewoon in 1981 met de nummeren. En het schöne is, we hebben van nu in Kerk optreden of in de Zoepkoel, de kinder van Oostvrung, die kennen de teksten nog best wel bij ons. Ja. Dus dat is echt gewoon 2 generaties doorgegaan. Ja. Maar wat kennen we voor waarde? 1981 beginnen we. En dan gaan we zo eigenlijk de ganse tijdlijn doorgaan. Ja. Met natuurlijk vastelavond, maar we hebben ook gevoelige nummers gemaakt. En gevoelig, dan dingen gaan Mark. Ja, we hadden een streeksleutje erbij. Oh nog? Ja, Etje Hoeben. Dat kunnen we nog langs. De schapen ook. Dat leedje gaat voor oorlog doen. En we hadden natuurlijk ook de Frunk, waar muzikale Frunk ook moest bestreeg natuurlijk. Frans Steunis, onder andere. Dat is vroeg dat hij een keer mag optreden. Ja, nou, Frans hadden ze in die tijd had hij Oswald geïntroduceerd. Ja, die hadden ze echt. Bovenop Fort Sint-Pieter bij de Mosasaurus. Ja. Dus nu doet nog iets terug voor hem. Zo. Ja, precies. En der dat huurt, dat kunt niet meer. Kijk dan maar naar Parkstad TV. Is dat zo? Dat wist ik, hoe is anger betrouwbaar worden. Welke zender kunt je? Ja, zeker. Tonka, Big Benny. Ja, Guido Frisse natuurlijk van de Sintaler. Ja, die had vanaf jaar bij Amadon even gespeeld. Voor hand hem eigenlijk vuurbereid gekneed voor het grootste werk. Heel veel. Voor de proemenvla, daar had hij eigenlijk die inspiratie. Bart Storken natuurlijk. Ja, die had hem voor Ochterwijk vuurbereid. En kijk gewoon nog steeds. Gekneed. En dat vuur ze blijven stegen, die hakken ze twee. Ik hoop dat ze dankbaar zijn. Maar het werd echt gewoon een hele bijzondere avond. En ja, de Zamsig is al oes verkocht.
binnen 2 dagen. Dus er zijn nog een paar kaarten voor de vrijdag. Ja. Maar we hebben ook geen reclame gemaakt, maar dat verwoesten dat van de uitzending komt. Ja, maar nou, als ik hou die uitzending ook kennen. Hou van je kaarten meer, dan ken je ze het ook. Nee, daarom dus. Maar het is Immer Nerve en Friends, zo kennen ze dat. Ja. En is het nog een soort Immer Nerve reunie, of niet? Of, nou ja, Jo Jansen deed in ieder geval wel met Guido Frissen, Bart. Ja. We kennen Dennis. Roger. Ja, Roger Hane, ik er nog mee. Ook mee? Ja, dat best er ook bij. Ja. Dus ja. En Joos ook, zingt ook een paar nummers. Dus ja, het weet echt wel, zeg maar. En dan heb ik verrassingen natuurlijk, maar daar kennen we nog niet te veel over zeggen. Helaas niks over zeggen. Dat zelfs, wanneer ze op de Zamsie kunt, zal ze dat wel huren van de lui die op de vrijdag zijn geweest. Ik ben wel van plan om te komen. Ja, dat moet echt komen. Het is echt leuk. Moet zich wel een kaartje jelden. Nou, voor de lui die aan de televisie zitten, aan 5 oktober, er kent nog kaarten. Jelde, zo je dat Joost zei, en voor Samstig zal het lastig worden als het verkocht. Er is niks meer. Dus misschien kun je nog iets terug en dan zal dat wel eens. Niks terug. Met de lui de griepkind. Maar voor de vrijdag wel nog. Ja. Voor de vrijdag, met ontzettend gemütlich. En we kunnen programmaboekjes maken. Dus kinderen kunnen mitzingen, mitbleren. We hoeven nog nu het podium op. En het werd echt een hele bijzondere avond. Die zou zelfs kunnen doorgaan wanneer Anna van Oostkrank zou worden. Ja, ik denk het wel. Ja. Is misschien misschien dat het nog... Maar ik denk dat het voor de lui die echt allemaal dan voor de laatste keer willen meemaken, live en voorhandig een live reputatie al die jaren opgebouwd. Ja, dan is dat de laatste keer om het nog eens een keer te zien. En dan daarna is het sluis. Op de maat, een keer gaan. Absoluut. 24 oktober. Angers. Niet een hele. Eén keer. Sorry. Eén keer. Sorry, wethouder. Niet een hele. Nog één keer Immer Nerve. Hij in ons Nog één keer. Absoluut. En voorzien de keer alle nu door. Heren, veel succes. Bedankt voor het... Hoor dat het. Dat hoor dat. Wat voel ik weet? Ja. Dat ik daar een kritische vragen voor Dat hoor het wel. Vind ik dat voorkomen? Maar goed. We kunnen onze diepte-interview inplannen. Oké. Nou, Ver, bedankt voor dat soort oefeningen. Ja, dankjewel. Ik vond niet dat de beste. Ik ben de beste diepte-interviews. Ja, maar ik ga het allemaal net gedaan. Ik denk, laat dat nog maar eens even. Wat wichtig is, dat is wichtig. Dat moet eens komen. Daarna kan ik aanvullen. En dat is prima gegaan. Had ik het aangevuld hoor. Ja. Het is niet allemaal zo, maar nu vond ik het echt wel. Het prima hoor. Ja. Dat was allemaal nerven. Van de voorlaatste keer. It makes you wanna go la ta ta. Every time I hear the song, it makes me wanna go la ta ta. All the people bouncing around. It makes you wanna go la ta ta. It makes me wanna go la ta ta. It makes me wanna go la ta ta. It makes me wanna go la ta ta. We zijn aangekomen bij de evenementenkalender over de maand april natuurlijk.
En daar staat in de Janse hoofd op. Ik ga een paar dingen voor u opnemen. De rest vangt er uiteraard op de website. Dat is 7 april. Om 4:05 is Roda JC tegen VVV Venlo. Door 19 april op Ahoer is Roda JC tegen de Graafschap. En dat is natuurlijk alle nieuw. Spreekt voor zich in het Parkstad Limburg Stadion. De 27 april vieren we de geboortedag van de koning, Koningsdag in het centrum en natuurlijk de Wiedele van Kerkhof. 21 april om 1 uur in het centrum Living Statues. En zoals je ziet is er nog koopzondag. Zoals je zag, dat worden een paar van de evenementen. En voor de rest verwijzen we u hier naar de website www.beleefkerkrade.nl. Bij mij aan dus zitten door André Sogeler en Kevin Knols. Zijn ik goed? Dat zijn er goed. Heren, welkom. U zit van de Schutserij Sint-Sebastianus van Spekkersij. Ja, dat klopt. En 135 jaar oud al, dus dat is een behoorlijk oude verein al. En nou ja, zo langzamerhand op weg naar het 150-jarig jubileum. Jullie verstrakt nog over Han. Maar los we ons beginnen met het begin. Wanneer is het opgericht? Weten we natuurlijk dat we 135 jaar geleden in 1881 kijk in oud document, de statuten. En we kennen er nog niet aan vertellen, ja, wordt niet daarbij, dus dat is allemaal uit de overlevering. Uit de overlevering, dat stemt. Het is eigenlijk kermismondig in november, 9 november opgericht, om 3 uur 's middags. Ja. Het Schutserij is wat eigenlijk... Kermen staan we in november, dat had ik dan niet zo vaak. Dat wist ik niet. Nu is het de zomer. Nu is het de zomer en dan ben je niks meer. Ja. Ja. Maar ja, het is in ieder geval, de harmonie die wordt ouder. Het is immer, Schutserij is verbonden met de kerk. En de hond oprichters gezegd, weet je wat we doen? We hebben niks beter te doen, we richten Schutserij op. En Schutserij is gebaseerd op tradities. Tradities, verbondenheid met de kerk, dat komt voor ons in de statuten staan, is zelfs verplicht bij ons. Ja. Dat voor de cultuur waarborgen en met de geestelijke en de andere overheden samen moeten werken. Ja. Dat staat ook nu nog steeds in de statuten verankerd. Ja, maar en waarom wordt dat in het Duits dan? In het Duits, ja, het Kerkruidsblad. In Duits. Dit is echt Hoogduits, hoor. Hoogduits, ja. Er is er nog het Frans erbij. Het is zo'n mengelmoes voor alles. Ja. Maar ja, toen waren we ook nog niet zoiets dat we ons eigen taal houden. We waren nog klein. En Spekkelserij is ja, zal maar zeggen, ik zeg immer Spekkelserij, want het is al Spekkelserij. En waarom? Het verzint een kerk, maar Spekkelserij hebben we een eigen postkantoor. Ja, natuurlijk. En we stonden daardoor ook op de kaart. Ja, en dit is nog niet de enige schutserij. Sebastianus, het zit er nog Angeren. Het zit er Angeren. Ja. Maar dit is echt Spekkelserij. Spekkelserij, ja. We zijn ook de enige oester de Michael geweerdragend. Vuurschissen met de traditionele zwaarbuks, kaliber 12 of 16, jong kaliber 12. We doen het OLS met. We zijn een zuiver geuniformeerde vereniging, ons kent toch niet vergelijken met Angeren. Ja. En wat is het verschil dan? Kan je er even zeggen, wat is dan het verschil tussen... Nou, er was verschillende soorten schutserijen. Wat is zuiver geuniformeerd? Dan moet ik er 3 even... Ja. Ja, wat is geuniformeerd? Ja. Vuurhond geuniformeerd, vuurhond heeft een pak aan. Ja. En het is gebaseerd op een of ander gala uniform van de knel. Dus het is geen fantasie-uniform. En vuurhond ook, we kennen als schutserij, kennen we ook verschillende exercities aan. Vuurhond, de exercitie van 1914, dus de oude exercitie. En bijvoorbeeld de Sint-Michael in Chevemet, die had de nieuwe exercitie. Ja. Dat is zo, ziet men niet veel. Ja, het grootste verschil is die met de oude exercitie. Hij is een geweerworven met loven. Dat is een oude Enfield, dus 1914. Dus ja, het oorlog met gemaakt, passeert, kan niks met passeren, is onklaar, is alleen maar een saluutgeweer, dan kan alleen een losse vlodder en dan is het zachtjes paf.
Ja, precies dat. Maar dat is het verschil. Het verschil met loven. Wanneer je met oude exercitie ziet, dan had het geweer over de shower loven. Over de shower hangen. Ja. En met de nieuwe exercitie honden ze gewoon tegen zich hangen. Ah, ja. Ja. En dan had ze ook met het loven is aangestopt. Ja. Wanneer men zich naar ons presenteren deed, bijvoorbeeld voor het podium, en men zegt rechts, front, dan doen ze met de nieuwe exercitie op de plaats drieën. Ja. En dan bliet ze met veerman hingen regen, zo nog rijden van ver. En met de oude exercitie doen de boezen ze een stap terug en dan bliet een rij van 2 over. Dus het zijn toch wel wezenlijke verschillen. Ja, dat is interessant. En hoeveel rijen had je dan van ver? 400, dat is toch op het ogenblik gaan we één rij van ver. Daarom zijn we ook een beetje, ook een rij waarom we heel hoog zitten. We willen de Luverkerk ook laten wezen dat een schutterij nog besteedt. Ja, zeker. En het is wat niet uit het straatbeeld mag verdwijnen. Nee, zeker niet. En we zijn ook op zoek naar nieuwe leden. Ja, dus we zitten met z'n veren. Nou, met veel soldaten. Ah ja, oké. Met veel soldaten. En schutterij besteedt dus verschillende soorten, wie zeggen ze dat, verantwoordelijkheden voor het zaken. Leg eens uit. Du hast de officieren, du hast de marketensers, du hast de bieleman, die we overigens niet handen op het moment. Ja. Een woordjesdrager, du hast de geweerdrager. Daar zou ze nog een hoorspikken naar hebben, maar dat is een voor het momentje klinkvuur. Maar dus we hebben verschillende verantwoordelijkheden binnen de schutterij. En voor zo'n moment zijn we met je uniformeerde rond de 15 man. Oh, oké. Rond de 15 man. Ja. Maar wel hier veel meer leden aan. Precies dat. Ja. We zijn in het verleden ooit eens een keer met 60, 70 man weer. Ook nog lang voor min ziet, want ik ben pas 4 jaar lid. Ja. En, maar doorheen, zoveel warm hier. Zo willen natuurlijk. En wat zal dan eens, want je had natuurlijk een behoorlijk leeftijdsverschil, denk ik hoor. Ja, een beetje. Ja. Maar is er altijd met zich veel. Ja, nee, daar gaan we nog jaren over. Maar wat is nu voor jongelui interessant aan zo'n verein? Want dan kent ze natuurlijk nog het voetbaljaar en dan kent ze vooral een jaar. Maar waarom moet zo'n schutterij jaar? Kijk, het ding is, bij de schutterij, du hast 2 dingen. Du kunt wel een beneden, op het sociaal vlak, du ziet elkaar iedere samzig. Maar dat has ook met de voetbalverein natuurlijk ook. Du deed hij aan schietsport, bij wijze van spreken, mensen daar interesse has. Voor doen ook iedere samzig oefenen op de bulkjes te chasen. Dat is nuttig voor het OLS, waar we ieder jaar aan meedoen. Dat is een gigantisch evenement met tentenfeest en het Janse gebeuren. Hartstikke gezellig. En maar is het de eerste kerkhout of niet? Die daar mee doen? Of zijn er meer? Ja, dat zijn er eerste. Op dit moment zijn we de eerste. Ja, Michael had je metgeloven. Ja, maar die zit ook nog op buiten. De Michael deed nu hoofdzakelijk met de flobberschissen, dus met klein kaliber. Ja. En de zowel buks nu alleen maar nog met de koningsvogel. Ja. Dus daar kan je richtig schissen hier ook. Och, ja. En daarbij is het ook een stukje discipline wat voorhand. We moeten ook, zowel andere gaan exercitieoefeningen doen en het Janse gebeuren. Dus du vindt ook een vastheid. En het belangrijkste is, als schutterij zijn van niet alleen maar een schutterij, nee, van zo'n broederschap. We komen allemaal beneden, we hebben Joods sociaal contact met die. En we hebben iedere samtig, behalve dat we oefenen, hebben we ook iedere samtig gewoon in een schöne dag, hebben we spaas ongereden. En dat vind ik ook ganz belangrijk. En des te meer zielen, des te meer vreugde. Ja, natuurlijk. Dus daar had ze in combinatie van gemütlichheid en ook een beetje sport. Ja, precies. Ja. En als ik dat aanspreekt, dat soort van sport, dan zit ze goed. Dan zit ze goed. En door deze stukje cultuur, Limburgse cultuur, niet verloren gewoon. Dus er wordt naar iedereen wat meer opvallen, de grafzegening. Wat dit de schutterij daar? Want is dat met Allerheilige of is dat met Allerzielen? Of, ja, het is Allerheilige. We hebben nog enge dagen vier. Voor zo'n geen Duitse meer. Die hond je een extra dag daarvoor. Ja. Dat is op Spekkelserij is de grafzegening. Ja. Pastor Knubbe had ooit eens gezorgd voor een mooie absolute plaats. Wat ze afscheid van de overledene kent nemen. Ja. En er werd nog onder op Spekkelserij werden de graven gezegend. Daar had ze het Allerzielenlof geloofig, het waar alle doden opgenoemd werden. Zo'n voor dit jaar. Normaal is de harmonie het ook met. Dit jaar wordt kon ze niet, wordt dus geen muziek erbij, de hond voor daar heiligheid zal we maar zeggen, het weet je nu nog eens. Door die jaken? Door die jaken, ja. Door die jaken, hond van de kerk opgehaald, voor een schutterij vuur geloven. Dus ook naar de absolute plek gegaan, hond voor ze opgesteld. Normaal deed de harmonie daar spelen. Dat deed daar kerkgekoners zingen.
maar ja, die worden ook steeds gespannen. En onder dat er... en u heeft acte de présence. Acte de présence. Ja. En vooral we nu een pijper erbij, het eerste schieren. Oh ja. En weer dan valt is een beetje warm kwijt. Wie dan de graven zeggen, had het eerst op de doedelzak gespeeld. Ja. En wie de graafzening voorbij wordt, geven normaal spelen dan de harmonie de laatste post. En vuur geven dan nog een salutchance. Ja. Ter ere van het verhuren. Dus al die tradities die in Ieren blijven, waarvan hij, nou ja, de bewijs op een dus leggen, 1919 al oranjeverse spekkerij waar de schutterij bij wordt. Zesde hand voor hand ook het gebruiksvoorwerp van de marketenser, het mengeltje en het feestje natuurlijk met snapsteren. Precies. Wanneer het nodig is. En nou, ik wens u veel succes de komende jaren. En hopelijk komt er tegen het ziet dat het 150-jarig bestaansfest is, waar men eens een keer langs bij bleef. Kerkhof Televisie. Dat kunt wel Jans. Veel pas en succes met de schutterij. Voor de lui heen. Nou ja, wenn er zin had, kan je aanmelden. Ja, natuurlijk. Op 20 april hebben we nog het openingsschietseizoen. Dus als je er zin aan iedereen kan meetjes. Kom op 20 april. Iedereen kan meedoen. Iedereen kan meedoen, wenn ze een geldig idee bewijzen hebben. Dus, en over de 16 jaar. En over de 16 jaar zijn. Ja, dat is absoluut waar. Je gaat kijken en misschien wil er wel mitgelied werden van de schutterij Sint-Sebastianus. Spekkerij heren, bedankt voor het schöne gesprek. Hartelijk dank dat we hierover zien. Ja, hartelijk dank. Ja. Dankjewel. April leefde. Het wies oes stink en vogen. Wintermoos op de moer in de jaat. April spreidt frisch gereun zijn dekken, zich onder te wärmen. Ben je niet de liefde te veulen, te vreuen. Beenarm strengelt in het bed. Zomer warm. Hoi, ik ben Finn, ben 10 jaar oud en kom uit Kerkrade. Sporten vind ik leuk, maar buitensporten vind ik nog cooler. Kom, ik laat je zien wat er allemaal op de markt te doen is. Te vroeg. Kom donderdag 2 mei naar de markt. Wat is er dan eigenlijk te doen? Vliegrennen. Basketbal. Een mobiele pumptrekbaan. En nog meer. Zie ik je dan? De volgende lui die bij mij aan de dus zitten, dat zijn Sander Baartmans. Hij knikt al dus, dat is en Finn van Rijen. Ja. Ik denk wel. En van de jongste gasten die hij het had, dus van zijn zeer benieuwd, want zie je dus over je het vertellen wat denk ik de meeste lui aan het wissen wat is. En dat Sander is van City Legends Urban. Initiatiefnemer van Urban Parkstadscan. Nou, dat vind dat is enig. En de jonge inwoner van Kerkrade en die had over de pumptrek in Kerkrade. Nou, voor we natuurlijk alles wisten wat dat is. Voor je net wie aan het Kerkhuis, want
Ze verstunden natuurlijk wel, maar ze kennen het nog niet, of nog, de zaak is. Niet Joop Moelen, dus voor schakelen over op het Hollands. Sander en Finn. Sander, waar gaat dat over, urban? Dat is een goede vraag. Ja. Urban is eigenlijk een containerbegrip, dus het is een verzamelterm voor verschillende sporten en cultuurvormen. Ja. En sommigen zeggen dat die een beetje origine hebben in de hip-hopcultuur. Dus het gaat over skateboarden en steppen, maar ook over rappen en spoken word of graffiti-kunst. En daar heeft het eigenlijk allemaal betrekking op. En het zijn... Dus het is een soort containerbegrip waar heel veel onderdeel van uitmaakt. Ja, daar maakt heel veel onderdeel van uit. Het is heel breed en het gaat echt over straatse culturen en jongerencultuur. Ja. Die eigenlijk heel erg goed zijn voor het realiseren van meer jongeren die sporten, maar ook meer jongeren die weer in cultuur meedoen. En dat kan je op verschillende manieren doen. En urban sports. Urban sports is echt, wat is het? Skaten, freerunnen, steppen, BMX'en, maar ook basketbal en voetbal. Maar dan niet voetbal op het veld, maar meer panna en op de straat, op tegels, zeg maar. Dus dat is urban. Ja. En hoe kom jij dan daarbij terecht dan? Dat is ook een leuke vraag. Hoe kom je daar dan? Ja, nou, dat is een beetje in mijn leven erin gewoven. Want ik ben zelf skater geweest, maar ik heb ook altijd naar hip-hop geluisterd. Dus misschien ook een beetje in de jaren 90. Ja. 96 was het beste album van Snoop Dogg dat uitkwam, dus daar groeide ik mee op. En uiteindelijk ben ik sportkunde gaan doen, dus ik ben afgestudeerd sportkundige. En in die opleiding heb ik heel erg gekozen voor juist de skatesporten en niet de fitness of de voetbalkant of de andere georganiseerde zaken misschien. En zo ben ik uiteindelijk buurtsportcoach geworden en daarna skateparkmanager. En nu werk ik bij City Legends als onderzoeker en maker van. En dat is allemaal hier in Kerkrade? Nee. Dat is in Noord-Brabant in Steenbergen en toen in Nijmegen. En City Legends zit eigenlijk in heel Nederland en zelfs wereldwijd. Want met City Legends hebben we een app. En met die app verzamelen heel veel data en dan kunnen jongeren met elkaar de strijd aangaan. Dus een skateboarder die kan hier in Kerkrade een truc doen. En in Amerika kan iemand ook een truc doen. En dat posten ze, net zoals op Instagram. En dan kunnen mensen daar weer op stemmen. Dus met die app zitten we wereldwijd en zo verzamelen wij eigenlijk informatie van de jongere cultuur en de skaters, maar ook de steppers van wat ze willen, waar ze skaten, wie het zijn, hè, jonge meisje, hoe oud en dat soort dingen. Ja, dus je brengt al die mensen uit alle windrichtingen bij elkaar. Met dat platform brengen we ze allemaal bij elkaar. En nu werk je dan voor wie? Kan ik het zo zeggen of niet? Ja, nu in Kerkrade, wat van toepassing is op Kerkrade, is dat we hier een onderzoek zijn gestart. Samen met de VI, maar ook met verschillende parkstadgemeentes. Naar die cultuur en die jongerencultuur. Dus hoeveel mensen doen het hier? En hoe kunnen we het ook als jongerenorganisatie of als gemeente gebruiken om in contact te komen met misschien deze jongeren en met kids zoals Finn die dat tof vinden om te doen en daar op zoek naar zijn. Ja. En wat vind je het leukste eraan, Finn? Wat doe je dan eigenlijk? Trucjes. Ja, en hoe dan? Op skates of op een skateboard? Zo'n dingen. Wat zeg je? Stepjes. Op kleine stepjes? Ja. Ja, niet kleine stuntsteppen. En hoe kwam je opeens daarbij dan? Wat dacht je, wanneer vond je het leuk? Hoe oud was je? Ik denk 6 of zo. 6? Weet ik niet en eigenlijk. 10. Nu al een jaar of 4 doe je dit al? Ja. En het is altijd buiten, hè? Vaak of niet? Het is vaak buiten, maar niet altijd. Het gebeurt ook steeds meer binnen. En als ik het goed begrepen heb, Finn, heb jij de pumptrack ontdekt op een vakantiepark zelfs, toch? Ja, daar kan je over. Wat is dat? Want ik weet het niet. Wat is een pumptrack? Het is een baan waarin je rondgaat met bobbeltjes en daar kan je trucjes op doen. En door een pumpbeweging te maken, ga je sneller en kom je vooruit. En wat is die pumpbeweging dan? Dat je in die bobbel drukt. Met je step? Ja.
Of BMX fietsen. Of je BMX fietsen. En dat kennen we natuurlijk alle als Olympische sport zelfs al, hè, volgens mij. Ja, BMX en skateboarden is Olympisch. Ja. En op de pumptrack doe je inderdaad zonder dus te steppen, zonder je voet daar extra bij te gebruiken, door pumpende beweging ga je dus sneller ook. En daar zijn dan ook wedstrijden in, maar dat is niet specifiek Olympisch. Ik denk misschien met het BMX wel, maar dat wordt dan eerder cross genoemd. Maar het skateboarden is heel anders georganiseerd dan op een pumptrack. Een pumptrack is veel meer weer racen. En jij willen dat hier in Kerkrade komt, of hebben we dat al? Nee, nog niet echt. Maar daar wil jij voor zorgen dat dat er komt? Ja. En hoe doe je dat? Ja, door met de gemeente in gesprek te gaan. Zo. En dat is nogal wat. Ja. En doe je dat ook met de kinderburgemeester of niet? Of bemoeit hij zich daar niet mee? Nee. Is het voor jongens en meisjes? Ja. Ja. En, maar is het ook... kan je het ook op alle leeftijden doen? Of ja, ik ga er niet aan beginnen hoor, dus geen zorgen. Kan ook. Ja. Op, vergis ik mij, 1 mei of 2 mei, Finn, is het evenement? 2 mei. Op 2 mei is dus een groot evenement, ik geloof hier op de markt, om dus die pumptrack ook een beetje te laten zien en te promoten. Want de gemeente vindt eigenlijk wel dat die er kan komen. Er zijn mensen binnen de gemeente die vinden het een heel goed idee. Ja. Dat is een mooi antwoord. Hè? Dus maar het moet nog breed draagvlak krijgen dan, zeg maar. Ja, weet ik niet. Ik heb het idee dat mensen het wel heel tof vinden. Het is alleen nu de vraag hoeveel kinderen komen er dan ook op af. En kijk, wij weten dat iedereen, zeker van zijn leeftijd, dat allemaal super leuk vinden. Ja. Dus, maar met hoeveel zijn jullie dan? Heb je vriendjes en vriendinnetjes die aan meedoen om dit te laten zien aan anderen? Of ben je nog... Nee. Je bent echt nog wel alleen dan? Je zoekt gewoon nog meer kinderen die dit willen gaan doen? Ja. En uit onderzoek van ons is wel gebleken dat in een gemeente zeker toch 10% van de inwoners, maar zeker ook van de jeugd veel meer nog, die vinden het echt superleuk om op een pumptrack of een skatebaan actief te zijn. Dus echt een heel grote aantrekkingskracht heeft dat. 2 mei is een evenement. 2 mei was het evenement. Ja. En dat wordt helemaal aangekleed, hè? Ook met freerun en basketbal, maar voornamelijk ook de pumptrack. Dus er komt ook echt een showteam die laat zien hoe het moet. En er zijn workshops. En het is in de vakantie, hè, volgens mij? Volgens mij is de meivakantie, toch? Ja. Dus iedereen moet komen? Iedereen moet komen. Ik weet niet of we al zo'n jonge kijkers hebben, hè? Ik heb geen idee, maar... Ik weet wel dat er veel ouderen kijken, dus die kunnen in ieder geval de jeugd aansporen om naar de markt te komen, 2 mei. En te gaan kijken naar, bij dit evenement misschien. En als ze iets willen gaan doen op dat gebied, waar kunnen ze zich opgeven dan? Volgens mij is het vrij georganiseerd, dus je kan gewoon langskomen. En dan is er materiaal, er zijn ook helmpjes, er zijn stepjes die je kan lenen op dat moment. En dan kan je gewoon meedoen. Nou, heel veel succes en plezier. En ook succes met je werk door het hele land eigenlijk, of niet? Ja, bijna in Europa helemaal. En als de uitslagen van het onderzoek bekend zijn, hè, dan horen we het vast hier. Nou, wie weet. Ja, daar komen we graag meer over vertellen. Nou, Sander en Bart, bedankt voor het komen. En Sander en Finn, bedankt voor het komen. En heel veel succes. Dank jullie wel. Ja, top. Ik ben Anne Huiren en welkom bij IJsland Capri. Ik neem jullie graag mee naar binnen en wil ik jullie graag vertellen wat wij doen. Bij Capri verkopen we ambachtelijk gemaakt ijs. Het wordt lokaal gemaakt in een ambachtelijke ijsmakerij Landgraaf met veel vakmanschap. Wij verkopen ijs to go, maar we maken het ook in een mooie ijsgroep wat je binnen kan nuttigen of op ons terras. We verkopen ook nog macarons, koffie, poffertjes, wafels, milkshakes, smoothies, allemaal lekkere zoete lekkernijen. Ik heb ervoor gekozen om te ondernemen in Kerkrade, omdat ik had voorheen al een zaak op Terwinselen met IJsland Trentino. En daar is het verhaaltje over IJsland Capri eigenlijk allemaal begonnen. Ik hoorde vele leuke verhalen over de vroegere IJsland Capri bij IJsland Trentino. En daarom ben ik begonnen met IJsland Capri op de markt in Kerkrade Centrum, om eigenlijk de Capri weer terug te brengen. Daarnaast wilde ik ook graag een grotere ijssalon met een grotere binnenruimte.
En die kon ik vestigen in Kerkrade Centrum. Wat het zo mooi maakt om te ondernemen in Kerkrade, vind ik echt zelf de betrokkenheid van de gemeente en gewoon ook van de mensen. Als ik vragen heb of ik heb hulp nodig, staat de gemeente ook altijd voor me klaar en zijn ze ook bereid om te helpen. Daarnaast wordt er ook veel georganiseerd in Kerkrade Centrum en dat trekt ook veel mensen van buitenaf om naar de markt te komen. Wat ik jonge Kerkrade ondernemers zou willen meegeven is blijf vooral jezelf. Ga nooit naast je schoenen lopen, werk hard, doe je best voor de klant en dan krijg je er alle waardering voor terug. Wie al ieder is dat en nou ja, dat natuurlijk je hier van zitten in de nieuwe raadzaal van de gemeente Kerkrade. Spiksplinternieuw, kan men zeggen. Ik geloof, het is pas één raadsverzameling hier, denk ik. Het begin dus is dat Wil Daniels wordt beschäftigd met de verbouwing van de raadzaal. De projectleider, zo je dat natuurlijk zo schoon heet. Waarschijnlijk had er ook nog een officiële functiebenaming, dat weet ik niet wil. Welkom. Die is het vertellen hij over de nieuwe raadzaal. En waarom dat zo geworden is, weet geworden is. En zodat de Ludo ook helemaal een beetje van mij kent. Ja. Want het is toch hun zaal hier. Ja, absoluut. Absoluut. Ja, de raadzaal van de gemeente Kerkrade, ik ben Wil Daniels, de staatszaal, reguliere functies, clusterleider, facility management. Ja. En dit soort projecten komen dan gewoon voorbij. 25 jaar geleden hebben we de vorige raadzaal verbouwd. Aan die ook maar doen. Ik ben nu 41 of 42 jaar, ben het zelf kwijt. 25 jaar hebben we met de vorige raadzaal gedaan. Inmiddels wordt het meubilair dringend aan vervanging toe. Ik kan zich wel voorstellen, want 25 jaar op dezelfde stoel zit. Ja, natuurlijk. Maar alles ook eigenlijk voor een vervanging toe. En uiteraard de audiovisuele installatie in de raadzaal, die wordt voor 2013 gehoord, vooral 2018 en 2019 nog gereviseerd. Maar goed, die wordt ook dringend aan vervanging toe. En toen had de raad besloten in 2022 dat we de raadzaal mochten gaan verbouwen. En dat hebben we aanbesteed en daar hebben we ook lokale bedrijven bij proberen te betrekken natuurlijk. En we hebben het bestaande meubilair, dat is ook leuk om te weten, een tweede leven kunnen geven bij het Marten Buber. Ja, ja. Dus, de zesselen en zo. Ja, de zesselen en de douchen. Want dat wordt ook steun met het wapen van de gemeente erin. Van het college, die houden een wapen erin. Ja. Die zijn ook bij Marten Buber. Nee, maar dat is nu niet meer teruggekomen. Dat kunt niet meer in het huidige meubilair. Dat hoort ook stoel met een hoge rug. Ja. Maar dat weet je ziet, is dat niet meer. Want gewoon lage rug. Stoel. En zit er nog je dankenhengel? Nou, het zijn nog vaste stoel. De vorige stoel, dat horen echt bureaustoel, zou je kunnen zeggen, die goed zijn hoog te verstellen. Met als gevolg dat je small went een vergadering hoor je weer. Want het zijn niet alleen raadsvergaderingen, maar ook gewoon vergaderingen die plaatsvinden en ook huwelijken. En ja, dat small went daar bijvoorbeeld de huwelijk plaatsvindt, dan moeten armbodes, moeten al die stoel waarom terug op dezelfde hoogte, want dat zorgt natuurlijk niet uit. En dat zijn gewoon vaste stoel, die dus allemaal op de richtige hoogte steunt. Ja. Die drieën wel. Maar voor de rest kan ze niet in hoogte verstellen. Ja. Het zijn dus echt vergaderstoel geworden. Ja, precies. Ja. Maar dit is raadzaal en trouwzaal, zegt ze zelf. Raadzaal, trouwzaal en ook. Wordt het ervoor al zo gecombineerd? Dat wist ik niet. Ja, dat is al lang. Ja, we proberen de ruimte zo flexibel mogelijk te gebruiken. En dat was ook een van de belangrijke, even los van dat de vorige raadzaal verslijten wordt, maar zo is die zeggen, wordt ook een belangrijk uitgangspunt dat er een nieuwe raadzaal multifunctioneel gebruikt moest kunnen worden. En voor de raad wordt het heel erg belangrijk dat ze elkaar alle nu in het gezicht goed aankijken. Ja, want dat wordt ook angst. Ja, vooral het twee van die ringen hingen erin. Ja. Dus ze kijken ze elkaar letterlijk in de nek aan. Ja. Dus wordt een belangrijk uitgangspunt. En nu naast de ringen in het vizier. Ja. Dat is één de belangrijkste. Voor de raad was dat het belangrijkste natuurlijk, plus het meubilair wordt natuurlijk verslijten. Ja. En het breder kunnen inzetten van de zaal. Ja. Kijk, we zitten hier aan een klapdeur, door hand van nog en van. In het middengedeelte van de raadzaal kan ze dus ook gewoon vergaderingen houden. Daar werden die twee klapdeuren, waar hij nergens had. Die kan ze dus letterlijk met twee vingers zoals ze kunnen opklappen, er zitten wieltjes onder. Kan ze gewoon naar batterieën. Dus hij kan ze een kleine vergaderopstelling maken. Huwelijke vingerplaats, dat de tafel van de ambtenaar van de burgerlijke stand
Er zit ook wel een wieltjes onder, onder transportmeubel. Daar werd er gewoon heen naar binnen gevaren. Die stoeltjes van de publieke tribune. Ja, en daar is de publieke tribune. Ja. Die stoeltjes werden ook gebruikt voor die vergaderopstelling die met gemaakt kan worden. Die werden gebruikt voor huwelijksopstellingen. Dus alles werd eigenlijk multifunctioneel gebruikt. Ja, ik moet zeggen dat het er schoon uitziet. Schoon die beeldschermen met beelden van de stad. Je kan ze gebruiken voor alle andere dingen. Namelijk, tijdens raadsvergaderingen werd de vergadering zelf natuurlijk getoond. Ja. Is dat ook nog vanuit samen de audiovisuele apparatuur? Ja. Dus de camera's dat de lui heen kunnen kijken, dat is allemaal veranderd en verbeterd. Ja, ook in een regionaal bedrijf als Maastricht is die opdracht terecht komen. Lokale partijen hebben voor ingeschakeld in de zin van de vloerbedekking bijvoorbeeld is van een lokale partij. De losse inventaris is van een lokale partij. Dus dat is toch wel belangrijk en schoon. Ja, en zit ze vreemd met de rood? Met je die voor hun eigen zaal, zeg maar. Alleen maar lovende dingen gehoord, ja. Ja, vooral het keurig binnen het ziet die vrouwen je zaad, je hoort binnen het budget wat vrouwen je zaad. Dat is ook niet, dat kunnen niet allemaal vuur tegenwoordig hoor. Dat is allemaal weniger, ja. Ja, en nou ja, die microfoontjes die, en de moeilijk, dan kunnen anderen niet moeilijk hoor, dat soort dingen hoor, die zijn allemaal zo hoor. Dat is natuurlijk niks aan veranderd. Nee, en plus in de vorige raadstafels zaten geen aansluitpunten. Nu had elke raadslid had een stroom- en USB-aansluitingen. Dat is ook nu. Ja. En waar we heel stolz op zijn, is dat voor de plattegrond van Kerkrade. Ja, dat wil ik ook nog heel even verwerken. Want ik ga graag nog die plekje op de hoogste zoeken en dat kan ze terugvingen. Dat is wel heel leuk. Ja. We zitten nu op de kranenweier, zit ik. Oké, pas op dat ze niet dat ging naast de buskin. Ja. Nee, we vonden dat een hele leuke aansluiting, want voorhand bij de vorige renovatie van het raadhuis zelf, toen hadden we in de hal de lamp, de hangende lamp in de hal, hebben we vervangen. Ja. En er is ook in meerdere lagen, met meerdere kleuren, als je misschien al gezien, een neonlamp opgehangen. Dat is echt schön. Ja, dat is ook de contouren van Kerkrade. Met de videlen hoor, enig of niet? Of wat zie je dat? Ja, er is een middelpunt gemaakt, wanneer ze eronder gaan staan, of sommige gaan zelfs eronder leggen, en de kijk daar, dan zie je die, ik geloof 6 verschillende lagen, die zie je alle driedimensionaal overeenvallen. Dan zie je geel, dat zijn de grenzen van Kerkrade, de gemeentegrens. Dan kies je wies, dat zijn de trein, dus de spoorverbindingen. En dan kies je rood, dat zijn de wijken. Dat is het. Ja. Turquoise, dat zijn de bedrijventerreinen. Groen, dat zijn de groenvoorzieningen. En blauw is de kranenweier natuurlijk. Ja. En als ze eronder gaan staan op dat punt, dan zie je al die lagen zo schön overeenvallen. En daarnaast de Kerkrade. Dus het is een en al Kerkrade. Ja, dat huurt ons zo in dat burgerzaal. Ja. Nou, ik vond het hartstikke leuk dat voor hij doorverzien vanmiddag in het, ik kan het zeggen, het centrum van de Kerkrade democratie. Hij is woordje beurt. Het Huis van de Burger. Hoor. Ja, het Huis van de Burger, dat is het eeuwhuis van de nu enig. Ja, precies. Ze kan hij immer komen kijken in openbare vergaderingen zijn. Iedereen is hij immer welkom. Ja. En kan mitmachen live wie hij verzameld en besloten werd. We kunnen nog naar televisie kijken, uiteraard. Ja. Dus schön om hij te zien. Dankjewel. Voor de gastvrijheid. En dames en heren, dat wordt Oester, nieuwe raadzaal van de zaal van de gemeente Kerkrade. De 32e aflevering van Beleef Kerkrade televisie. Ik hoop dat er een schöne uitzending had gehad. Ik denk het wel. Ik twijfel enig. Ja, niet eraan. En we zien nu hier terug bij de 33e alweer. En dat doen voor ons het socio-project in Egelsen. Dat bestaat dan 50 jaar. En dat kan er ook allemaal bekijken op Bevrijdingsdag, 5 mei. En dan zijn we weer een stuk in het vruchtjaar gevorderd. Bis dan wens ik u het allerbeste en zie ik hier op de 5 mei weer terug. Adieu.